Mogen Nederlanders voorrang hebben op de arbeids- of woningmarkt? Is kernenergie een oplossing voor het klimaatprobleem? Mag je je wegen blokkeren met je trekker of vastplakken op snelwegen om je mening nadruk te verlenen? Mag je Syriërs anders opvangen dan bijvoorbeeld Oekraïners? Zijn abortus of euthanasie gerechtvaardigd? Er zijn tal van onderwerpen waar wij in Nederland van mening verschillen. En we hebben het dan al gauw over polarisatie. Maar wat is polarisatie eigenlijk? Polarisatie is een begrip dat we vandaag de dag overal tegenkomen. Je hoeft maar een willekeurige krant open te slaan, een website te openen of op social media te kijken en je komt de term tegen. De hashtag polarisatie zul je dan ook vaak en veelvuldig tegenkomen. De vraag is alleen, wat is dan eigenlijk polarisatie precies? En hoe zien mensen dat nu eigenlijk? Nou, het SCP, het Sociaal Cultureel Planbureau, die heeft daar een aantal onderzoeken naar gedaan. Vrij recentelijk, 2022, hebben zij gekeken wat de mensen nu ervaren als zijnde polarisatie en in hoeverre mensen daadwerkelijk grotere tegenstellingen bereiken in hun leven. Kortom, mensen ervaren dat standpunten verharden. Er zit een verschil in tussen de ervaren vorm van polarisatie en de daadwerkelijke vergrote tegenstellingen zoals die onder andere in het SCP-onderzoek uit 2022 naar voren komen. De mensen geven aan, en dat is een percentage van 33%, dat de verharding, de verhuftering en de polarisatie toenemen in de maatschappij. Aan de andere kant hebben wij ook een enorm hoog percentage in datzelfde onderzoek van 75% dat aangeeft dat zij zichzelf zorgen maken over polarisatie. Dat zijn duidelijke cijfers. Maar eigenlijk weten we dan nog steeds niet precies wat polarisatie is. Daarom ben ik de literatuur ingedoken, de wetenschappelijke literatuur, om te kijken van oké, welke definities zijn er dan eigenlijk? Dus oftewel, wat bedoelen we dan precies met dat begrip van polarisatie? Als je dan gaat lezen, dan kom je onder andere een definitie tegen van Esteban en Ray. Zij geven aan dat het te maken heeft met sociale conflicten. Zij geven aan dat het te maken heeft met protesten, met rebellie en met andere onlusten in de maatschappij. Dat is natuurlijk nog steeds een vrij breed kader van wat polarisatie precies is. Daarom heb ik ook gekeken naar een meer recente definitie. En die definitie die komt uit 2021 en is van Harteveld. Harteveld en zijn collega's die hebben gekeken naar de tegenstellingen in de maatschappij die steeds toenemen en die steeds groter worden. En wat we daarin zien is dat de individuen die daarin leven en een plek innemen, zoals jij en ik, die steeds extremere standpunten innemen. Nou kijk, die definitie van Harteveld die geeft al aardig aan wat polarisatie is als we naar die definitie kijken. Maar om het eigenlijk nog wat concreter te maken, kunnen we het beste kijken naar het KIS. Het KIS is het Kennisplatform Inclusief Samenleven. En het KIS geeft aan als zijnde definitie dat polarisatie het wij-zij-denken is. En als je daar dan net wat meer induikt, dan zie je eigenlijk ook dat het KIS aangeeft dat die groeiende tegenstellingen, die we bijvoorbeeld ook in die andere definities zagen terugkomen, dat die verder uit elkaar komen te liggen. Dus oftewel, het wij-zij-denken neemt toe. Om het begrip van polarisatie dan verder te onderzoeken, dus nog wat verder dan die definitie te kijken, kunnen we kijken naar eigenlijk 3 elementen. En dat zijn de elementen van vorm, dat is niveau en dat is context. Als we kijken naar de vorm van polarisatie, dan zie je eigenlijk dat je altijd een bijvoeglijk naamwoord kunt gebruiken plus het woord van polarisatie. Denk bijvoorbeeld aan politieke polarisatie. Bij politieke polarisatie gaat het om de toegenomen, de meer extreme ideologische standpunten die politieke partijen innemen. Wat we daar zien is dat partijen, ook vandaag de dag in Nederland, positiestandpunten innemen die steeds meer aan het uiterste van die lijn komen te liggen. Dat is een heel mooi voorbeeld van hoe wij een vorm van polarisatie eigenlijk kunnen terugzien in het dagelijks leven. Een andere vorm die we kennen is horizontale polarisatie. En bij horizontale polarisatie kun je je een lijn voorstellen, een horizontale lijn waarin eigenlijk groepen, bijvoorbeeld inwoners, tegenover elkaar komen te staan omdat zij andere ideeën hebben, andere standpunten innemen en andere perspectieven hebben. Als je die lijn omdraait, dan komen we bij nog een vorm van polarisatie. En die derde vorm, dat is verticale polarisatie. Dan gaat het niet meer over die groepen inwoners die tegenover elkaar staan, maar dan gaat het bijvoorbeeld om de overheid die standpunt inneemt ten opzichte van een groep inwoners. Nou, buiten die voorbeelden zijn er nog talloze andere voorbeelden waar ik op dit moment niet naar op zal ingaan, maar die we vandaag de dag zeker terugzien als zijn de vorm van polarisatie. Ten tweede
kijken we naar het niveau van polarisatie. En bij het niveau van polarisatie gaat het bijvoorbeeld om die groepen mensen die tegenover elkaar stonden. Dus voor de oplettende kijker, dat kon gaan over horizontale polarisatie. Dat is een vorm die we scharen onder niveau. Maar daar hoort eigenlijk nog meer bij. Want we hebben verschillende zogenaamde schaalniveaus waar we naar kijken. Dat is het microniveau, dat zijn individuen en huishoudens. Dat is het mesoniveau, dat is bijvoorbeeld op gemeentelijk niveau of binnen organisaties. En we hebben het macroniveau, dat is vaak op nationaal niveau of soms groter zelfs op Europees niveau. Nou, die verschillende schaalniveaus die hebben allemaal te maken met wat we dan noemen het niveau van polarisatie. Als laatste bij dat onderdeel herkennen we ook de plek waar het afspeelt. Dus speelt polarisatie bijvoorbeeld af op de werkvloer, speelt polarisatie af binnen een school, speelt het zich af binnen het politieke domein of speelt het zich bijvoorbeeld af binnen een sociaal mediakanaal. Dat zijn allemaal onderdelen die we herkennen en erkennen als niveauverschijnselen van polarisatie. Het derde element betreft de context van polarisatie. En bij de context van polarisatie moet je denken aan welke mensen zijn er daadwerkelijk bij betrokken, welke achtergrondskenmerken spelen daar een rol en welke beleidsimplicaties hebben daar bijvoorbeeld een specifieke invloed op. Het woord context zegt het al. Het omvat eigenlijk allerlei aspecten die bij het niveau en bij de vorm niet concreet naar voren komen. Zo kun je bijvoorbeeld denken aan een specifieke vorm van de context, dat is de sociaal-culturele of de sociaal-economische context van de achtergrondskenmerken van de mensen die met polarisatie te maken hebben. Waar komen zij vandaan? Wat is de etniciteit? Wat zijn de inkomens? Wat zijn de ruimtelijke kenmerken? Zo zijn er allerlei variabelen, zoals we dat noemen, die betrekking hebben op die context en die uiteindelijk ook gewoon een hele belangrijke rol spelen in wat we dan dus kennen als de context van polarisatie. Je merkt het al. Polarisatie is een ontzettend complex en ambigu begrip. We moeten daarbij ook daadwerkelijk beseffen dat het niet altijd alleen maar een negatief begrip is. Er is ook een positieve kant aan polarisatie waar ik straks nog even op terug zal komen. Voor nu is het van belang om te beseffen dat polarisatie niet alleen maar gaat om wat wij beseffen, om wat wij ervaren als zijnde polarisatie, maar ook in hoeverre dat daadwerkelijke tegenstellingen zijn die groeien in die maatschappij. Zo zien we dat specifieke tegenstellingen over bijvoorbeeld standpunten met betrekking tot het verkleinen van inkomensverschillen tussen allerlei inwoners of migratiestandpunten, dat die, wanneer we daar goed naar kijken, niet zoveel verschillen. Dat ze eigenlijk nog steeds in vergelijking met een x-aantal jaar geleden hetzelfde blijven. En het interessante aan dit hele verschijnsel is dat wij dus wel ervaren, denk aan het SCP-onderzoek dat ik eerder noemde, met die 33% en die 75%, dat we daarin eigenlijk heel duidelijk zien dat mensen wel het gevoel hebben dat ze verder uit elkaar komen te liggen. Nou, een verklaring die we daarvoor zien is dat we weten dat mensen eigenlijk steeds homogener worden. En met homogener bedoelen we dat mensen eigenlijk in hun eigen bubbels blijven leven. Ze gaan met mensen om die dezelfde waarden hanteren. Ze gaan met mensen om die dezelfde karaktereigenschappen hebben. En ze gaan met mensen om die in diezelfde contexten leven. Nou, en die homogeniteit die zorgt er eigenlijk voor dat zij niet meer in aanraking komen met inwoners die anders over standpunten denken. En dat maakt het ontzettend lastig om die daadwerkelijke verschillen wel of niet te herkennen en dus te ervaren wat we met polarisatie bedoelen. Dat is natuurlijk een ontzettend interessant gegeven. We zien dus aan de ene kant dat we allerlei groepen mensen hebben die met dezelfde achtergrondskenmerken, diezelfde homogeniteit, bij elkaar wonen, bij elkaar werken, met elkaar samenleven en eigenlijk veel minder in aanraking komen met mensen die hele andere ideeën over het leven hebben. Nou, dat is natuurlijk heel lastig en ook heel moeilijk, want we willen dat die mensen uiteindelijk wel met elkaar in gesprek komen. Nou, een van de plekken waar dat nog gebeurt, gelukkig moet ik zeggen, is natuurlijk het onderwijs. Binnen het onderwijs hebben wij kinderen en studenten die elkaar wel ontmoeten. In veel gevallen, niet overal, dat moet ik er ook bij zeggen, maar in veel gevallen waarin zij nog met die verschillende diversiteit en achtergrondskenmerken met elkaar in gesprek komen. Nou, dat roept natuurlijk meteen de vraag op en die vraag ik dan natuurlijk ook aan jou, Uwe, om te beantwoorden. Uwe, in hoeverre zie jij dat polarisatie binnen het onderwijs een rol speelt? In het onderwijs spreken we niet zozeer van polarisatie, maar eerder over controversiële onderwerpen. De wereld is heel complex, met een aantal heel grote vraagstukken. Denk bijvoorbeeld aan het vraagstuk rijk-arm, aan klimaatvraagstuk, aan migratievraagstuk. En over het algemeen zien we dan dat in de scholen
bepaalde schoolvakken zich eigenaar hebben gemaakt van dit soort thema's. En ze proberen dan ook kennis over te dragen aan de leerlingen over deze thema's. Het gaat er dus om de oorzaken te verkennen, de stand van zaken, maar ook na te denken over mogelijke oplossingen. Een probleem is dat deze vraagstukken zich niet alleen maar lokaal afspelen, maar eigenlijk op verschillende schaalniveaus. Denk aan regionaal schaalniveau, denk aan het hele land, nationaal schaalniveau of een globaal schaalniveau. De vraagstukken zijn dus complex en er zijn geen makkelijke oplossingen. En dat wordt vaak zo gedaan, denk bijvoorbeeld aan Brexit. En in het onderwijs praten we dan vaak ook over zogenaamde wicked problems, die dus niet eenvoudig op te lossen zijn. Daarnaast hebben de scholen een verplichte burgerschapsopdracht. Scholen hebben heel lang niks gedaan met de burgerschapsvorming. En sinds 2021 is er een verscherpt wetsvoorstel, of eigenlijk een verscherpte wet hierop. En scholen moeten dus werken aan een samenhangend programma en sociale cohesie op scholen bevorderen. En een van de elementen van burgerschapsvorming is dat er gewerkt moet worden aan zogenaamde basiswaarden. Wat zijn die basiswaarden? Die zijn ontleend aan de Franse Revolutie. Je moet je denken aan vrijheid en vooral vrijheid van meningsuiting, gelijkheid, en dat betekent dat je niet mag discrimineren, en broederschap, dat je dus eigenlijk ook deel kunt hebben, niet uitgesloten wordt van maatschappelijke processen. Het idee daarachter is dat leerlingen competenties kunnen verwerven die hun dan weer helpen om deel te kunnen nemen aan de Nederlandse democratische samenleving. Maar als je burgerschapsvorming serieus wilt nemen, dan gaat het natuurlijk niet alleen maar over kennis over het staatsbestel of de grondwet. Het gaat er eigenlijk om dat je met die controversiële onderwerpen geconfronteerd wordt en dat je hierover deel kunt nemen aan het maatschappelijk debat. We hebben het dan eigenlijk over zogenaamde krachtige kennis. Het gaat erom dat leerlingen kritisch leren denken, dat ze kunnen analyseren, dat ze kunnen beoordelen en dat ze over oplossingen na kunnen denken. Deze vaardigheden zouden leerlingen dan in staat moeten stellen om aan een maatschappelijk debat deel te kunnen nemen. Een andere reden waarom je controversiële onderwerpen in de les behandelt, is dat die thema's te maken hebben met het directe leven van de leerlingen zelf. En dat media, met name nu in het TikTok-tijdperk, heel vaak op een eenzijdige manier over dit soort onderwerpen verslag doen. Het lesgeven over controversiële onderwerpen is echter niet zo gemakkelijk voor leerkrachten. De leraar heeft te maken met aan de ene kant het sociaal klimaat, het politiek klimaat, met actuele gebeurtenissen, maar moet ook rekening houden met de visie van de school, de locatie van de school, met zijn eigen achtergrondkennis, met de leeftijd van de leerlingen enzovoort. Er zijn dus tal van aspecten waar de leerkracht rekening mee moet houden. Daarnaast kent lesgeven over controversiële onderwerpen een aantal uitdagingen. Naast een gedegen achtergrondkennis over tal van onderwerpen moet de leraar rekening houden met gevoeligheden van leerlingen, met tegenstrijdige waarheidsclaims, met het stimuleren van luisteren naar elkaar en aan de andere kant voorkomen dat discussies oververhit raken. Controversiële onderwerpen zijn dus complex, er zijn geen eenvoudige oplossingen, maar ze roepen wel sterke gevoelens op. En waarom is dat zo? Er is vaak sprake van waarde- en belangenconflicten. Maar wat zijn waarden eigenlijk? In de wet op burgerschapsvorming werd ook al verwezen naar waarden, zogenaamde basiswaarden. Maar eigenlijk is er geen eenduidige definitie. Wetenschappers zijn het niet over eens wat waarden eigenlijk zijn. Je zou kunnen zeggen dat waarden dat zijn wat wij belangrijk vinden. Maar waar gaan de discussies dan over? De discussies gaan vaak over wat is eigenlijk aan de hand? Wat zijn de oorzaken? Wat zijn mogelijke oplossingen? Wat is de beste oplossing? Wat zijn de consequenties van de oplossingen? Wat is als we niks doen? Lesgeven over controversiële onderwerpen is met name dan een uitdaging als leerkrachten voor diverse klassen staan of op scholen waar het opleidingsniveau lager is. De uitdaging ligt hem vooral daarin om te komen tot waardecommunicatie. Dat betekent dus in gesprek komen, naar elkaar luisteren. En waardeverheldering. Dat betekent te weten komen waarom hebben mensen bepaalde opvattingen en waarom denk ik zo als ik zelf denk. Een belangrijk tool die leraren moet ondersteunen bij het lesgeven in controversiële onderwerpen is de website www.atlasofeuropeanvalues.eu
die Fontis in samenwerking met Tilburg University en andere Europese partners heeft ontwikkeld. Daar worden data vanuit de European Value Study, European Social Survey en World Value Study gevisualiseerd. In eerste instantie betekent dat er dus kaartmateriaal ter beschikking wordt gesteld. Stel, we zouden bijvoorbeeld een vraag bekijken zoals is abortus oké? Dan zouden wij in eerste instantie denken dat is toch geen controversieel onderwerp. Als we bijvoorbeeld naar de VS kijken, dan zien wij dat Trump rechters heeft benoemd en dat nu abortus onder druk komt te staan. Of aan de andere kant, als we naar Frankrijk kijken, dan zien we dat in februari 2024 abortus is opgenomen als grondwet. Dus we zien dat er wel degelijk sprake kan zijn van verschillende opvattingen en polarisatie. Als we naar de kaart van Europa zouden kijken of abortus oké is, het eerste wat we dan doen is kijken naar de resultaten van Nederland. En we zien dan dat Nederland relatief hoog scoort. Hoe donkerder de kleur is, hoe hoger de score voor een bepaald onderwerp is. Maar de score is niet zo hoog als bijvoorbeeld voor IJsland en Zweden. Wat je verder doet is je kijkt op de kaart naar patronen. Patronen zijn dat wat landen bijvoorbeeld gezamenlijk hebben. Je kunt denken aan een katholieke bevolking, een hoog inkomen of een communistisch verleden. We zien dan dat landen die minder voor abortus zijn, dat die vaak armer zijn. Dat zou een mogelijke verklaring kunnen zijn voor hun opvatting over abortus. Wat we ook kunnen doen, is dat we kaarten vergelijken. We kijken dan naar respondentgroepen. Belangrijk is dan dat je de landengegevens ook aan elkaar aanpast, zodat de kleuren ook dezelfde dingen weergeven. Je zou dan kunnen zien dat de steun voor abortus bij jongeren veel groter is dan bij ouderen. Er zou dus sprake kunnen zijn van een verandering van waarde. Opvallend is dat er relatief weinig verschillen zijn tussen mannen en vrouwen, maar wel tussen alleenstaande en getrouwde mensen. Als we verder kijken, dan zien wij dat een hoog opleidingsniveau heel grote verschillen laat zien bij mensen in West-Europa. Opleiding speelt heel vaak een rol bij polarisatie, met name als we dan ook praten over een zogenaamde bubbel. Verder zouden we kunnen kijken naar hoe religieuze mensen en niet-religieuze mensen op die vraag antwoorden. We zien dan dat religieuze mensen meestal tegen abortus zijn. De reden hiervoor ligt in de religie zelf. Zowel in het christendom als ook de islam is abortus verboden. Wat we ook nog kunnen doen, is kijken naar bijvoorbeeld hoe verschillende groepen migranten dan reageren op deze vraag. We zien dan dat we verschillende resultaten zien. In Oekraïne en in Slowakije zien we bijvoorbeeld dat migranten eerder voor abortus zijn. Maar als we naar Nederland of Duitsland kijken, dan zien we dat die migranten eerder tegen abortus zijn. We hebben net gekeken naar polarisatie in het onderwijs, dat we daar eerder hebben over controversiële onderwerpen. Maar hoe zit het nu eigenlijk bij social work, Stef? Hele goede vraag, Uwe. In het sociaal werk, internationaal bekend als social work, zien we eigenlijk dat deze professionals altijd in de praktijk bezig zijn. Dus als sociaal werker is het jouw rol om eigenlijk een soort tussenfunctie in te nemen tussen wat we dan herkennen als kwetsbare groepen en allerlei instanties. Sociaal werkers werken dan ook vaak op een zogenaamde brugfunctie. Enerzijds hebben we de cliënten, de doelgroepen waar zij mee werken. En anderzijds hebben wij eigenlijk de professionals, de organisaties, de gemeentes en allerlei instituten die ook samen met deze doelgroepen aan het werk is. In algemene zin probeert een sociaal werker dan ook sociale verandering te bewerkstelligen. Door samen te werken met deze kwetsbare groepen die zeker in deze moderne tijd het ontzettend lastig vinden om hun plek in deze samenleving te bevechten of te verkrijgen, die krijgt ondersteuning van die sociaal werkers. Dat is echt ontzettend breed, maar focust zich altijd op dat bewerkstelligen van die sociale verandering. Doordat die sociaal werkers met verschillende personen in verschillende leefwerelden werkzaam is, zien we eigenlijk terug dat zij ook heel veel kennis hebben van die verschillende werelden. En door daar eigenlijk in te interveneren zie je eigenlijk ook dat die sociaal werkers bijvoorbeeld heel vaak in aanraking komen wat we dan kennen als polarisatie. Zo zijn sociaal werkers onder andere heel vaak werkzaam op buurtniveau of op wijkniveau. En in deze buurten en in de wijken komen zij in aanraking met onder andere bijvoorbeeld jongeren.
En hier zien we eigenlijk dat er een conflict ontstaat doordat jongeren met verschillende achtergronden elkaar niet meer kunnen vinden. Zij hebben verschillende visies op het leven. Zij nemen zogenaamde verschillende ideologische standpunten in. Nou, en dat kan leiden tot stereotypering, dat leidt tot conflict en soms leidt dat zelfs tot escalatie op straatniveau. Nou, die sociaal werkers zitten daar middenin. Die dienen dat soort euvels te herkennen, daaraan te werken en uiteindelijk die jongeren dichter bij elkaar te brengen. Een ander voorbeeld waar sociaal werkers mee met polarisatie in aanraking komen, dat is wanneer de organisatie Pegida naar een stedelijke context komt. Dat kan zijn in steden als Tilburg, in Eindhoven, Amsterdam. Eigenlijk reist die organisatie het hele land door. Deze organisatie is zeer provocerend. Zij hebben allerlei acties waarin ze eigenlijk de tegenstellingen tussen bepaalde groepen, tussen die bepaalde visies waar we het ook eerder over hadden, uitlichten en vergroten. Nou, je raadt het al, dergelijke provocerende acties zorgen er natuurlijk voor dat wat we kennen als polarisatie zichtbaarder wordt, waardoor andere groepen zich ook weer gaan uitspreken. Nou, sociaal werkers zitten daar dus weer tussenin. Zij werken met de groeperingen die door Pegida worden bejegend, die soms met Pegida de discussie willen aangaan en daardoor echt in dat veld van polarisatie actief aanwezig zijn om daar handen en voeten aan te geven. Sociaal werkers in opleiding die worden getraind of eigenlijk onderwezen in het verkrijgen van allerlei methoden en vaardigheden om met polarisatie om te gaan. En polarisatie is niet alleen maar een negatief begrip. Polarisatie ook juist zeker een positief begrip. En die positiviteit zit in wat we dan kennen als een levendige democratie. Om een levendige democratie te hebben is het van belang om je stem te laten horen. Om een levendige democratie te hebben is het van belang om met elkaar in gesprek te gaan. Ook als het schuurt, ook als het lastig is, ook als je andere standpunten inneemt. Nou, en die vorm van polarisatie, waarin we dus ook die verschillende standpunten naar voren zien komen, die is ontzettend belangrijk om juist te behouden en soms zelfs aan te jagen. Dan gaat het dus om een vorm van positieve polarisatie. Aan de andere kant hebben we negatieve polarisatie. En negatieve polarisatie komt eigenlijk in beeld wanneer we zogenaamd afdrijven van die gezonde vorm van discussie en van debat en van tegenstellingen. Op het moment dat het ongezond wordt, dan blijven die tegenstellingen heel lang in beeld, worden ze extremer, worden ze uitgebreider en drijven eigenlijk de mensen steeds meer van elkaar af. Nou, wanneer dat het geval is, ongewenste polarisatie, dan kunnen we te maken krijgen met conflicten, dan kunnen we te maken krijgen met segregatie en dan kunnen we ook te maken krijgen met het niet meer in alle vrijheid kunnen uiten van je genuanceerde mening. Zodoende gaan social work studenten, dus sociaal werkstudenten, die gaan vaak al heel snel eigenlijk in de opleiding op pad in de samenleving. Middels stages, middels opdrachten, middels projecten gaan zij contact leggen met allerlei inwoners. De eerder genoemde kwetsbare doelgroepen, dat zijn ook de mensen die je eigenlijk niet zo vaak tegenkomt. Dus je moet daar heel actief, heel erg proactief naar op zoek. Want immers deze doelgroepen, deze kwetsbare doelgroepen, die hebben vaker ook, wat we dus nogmaals kennen, als die bredere standpunten of zelfs die extremere standpunten. Nou, die sociaal werkers, professionals en studenten, die gaan, wat we dan kennen als outreachend werken, de wijk in. Zij gaan de buurten in en wat van belang is dat zij gaan luisteren. Luisteren is een ontzettend belangrijke vaardigheid die sociaal werkers hanteren om zogenaamde sociale vraagstukken te signaleren. En op het moment dat ze gesignaleerd zijn, zien we dus ontzettend vaak dat polarisatie daarbij een rol speelt. En dan specifiek die ongewenste vorm van polarisatie. Oftewel de vorm waarin polarisatie ongezond is geworden. Waarin de tegenstellingen te groot zijn geworden en de mensen elkaar eigenlijk niet meer kunnen vinden. Zoals we al eerder hoorden, spelen daar de vorm, het niveau en de context een hele belangrijke rol. Die drie elementen zijn voor sociaal werkers nodig om het vraagstuk van polarisatie allereerst in beeld te brengen, te herkennen en daardoor te weten welke actie zij kunnen gaan uitvoeren. De aanpak van polarisatie is namelijk iets wat sociaal werkers veelvuldig doen. Een heel goed voorbeeld is de contacttheorie. Dat is een theorie die uitgaat om mensen met verschillende ideeën en met verschillende achtergrondskenmerken op een positieve manier dichter bij elkaar te brengen.
Hele concrete voorbeelden daarvan zijn dat sociaal werkers in buurten met die verschillende doelgroepen bij elkaar activiteiten organiseren. Denk aan kookworkshops, denk aan zogenaamde buurtbarbecues, denk aan allerlei evenementen rondom bijvoorbeeld religieuze feestdagen van die groepen, om mensen met die verschillende ideeën bij elkaar te brengen, met elkaar in gesprek te komen en elkaar beter te leren kennen en natuurlijk ook beter te leren begrijpen. Een ander voorbeeld van een aanpak die sociaal werkers hanteren is het creëren of eigenlijk het construeren van wat we dan kennen als een gemeenschappelijke identiteit. En die gemeenschappelijke identiteit die heeft ermee te maken dat mensen, dat eigenlijk iedere persoon, jij en ik, meerdere identiteiten hebben. We zijn niet alleen maar inwoner van Tilburg, Breda, Groningen of wat dan ook. Maar we zijn vaak ook lid van bijvoorbeeld een vereniging. Hè? De voetbalvereniging, de tennisvereniging, de muziekclub, etc. Dat zijn al 2 verschillende identiteiten. Nou, tel daarbij op dat ook jouw verschillende hobby's, jouw seksen, jouw politieke voorkeur, dat kunnen allerlei vormen van identiteiten zijn. Nou, wat die sociaal werkers proberen te bewerkstelligen is een gemeenschappelijke identiteit. Een heel goed voorbeeld wat daarbij past is het voetbal. We zien dat fans van verschillende Nederlandse voetbalclubs zoals Feyenoord en PSV opeens vrienden van elkaar worden en geen concurrenten meer van elkaar zijn. In professioneel voetbalverband zul je natuurlijk altijd zien, staan ze vijandig tegenover elkaar, hebben ze verschillende ideeën, zijn het echt concurrenten. Maar wanneer het Nederlands elftal speelt, vervalt dat. Dan krijgen we die gemeenschappelijke identiteit waarin we zien dat ook die fans met elkaar, naast elkaar op de tribune kunnen zitten, een biertje kunnen drinken en het gezellig kunnen hebben. Sociaal werkers proberen eigenlijk op die manier een gemeenschappelijke identiteit te construeren. Een derde aanpak die sociaal werkers hanteren is het bevorderen van intersectioneel denken. En met intersectioneel denken bedoelen we eigenlijk simpel gezegd het overstijgen van verschillende achtergrondskenmerken die ieder persoon heeft. Jij en ik bestaan uit verschillende zogenaamde intersectionaliteiten. Oftewel, je hebt een biologische achtergrond, je hebt een gender, je hebt een sociaal-economische situatie, je hebt een politieke voorkeur, je hebt een culturele achtergrond, je hebt een migratieachtergrond. En al die kenmerken tezamen, die vormen jouw zogenaamde persoonlijke identiteit. Nou, die intersectionaliteit die gaat er eigenlijk van uit dat sociaal werkers proberen de combinatie te maken tussen verschillen van dat soort achtergronden om elkaar dichter bij elkaar te brengen. Want wat we vaak zien bij polarisatie, denk weer terug aan de vorm van polarisatie, is dat mensen zich heel nauw focussen op bijvoorbeeld migratieachtergronden, etniciteiten. Daar ontstaan tegenstellingen tussen, daar ontstaan soms conflicten tussen, hele andere ideeën over migratie, over etniciteit. Terwijl we eigenlijk zien dat al die andere intersectionaliteiten, dat die onderdelen veel dichter bij elkaar liggen. En de sociaal werkers proberen dat enerzijds te begrijpen en anderzijds proberen zij die dichter bij elkaar te brengen. Een vierde aanpak die we veel terugzien bij sociaal werkers in de praktijk is dat zij mensen ondersteunen eigenlijk om hun angstgevoelens en hun controlegevoelens te verminderen en terug te krijgen. Oftewel de angstgevoelens die er leven, en denk ook weer terug aan de beleefde vorm van polarisatie, dus de ervaring die mensen hebben over polarisatie, die speelt een rol bij de angsten die ze hebben. Mensen hebben vaak verschillende ideeën over bevolkingsgroepen of inwoners zelfs op buurtniveau waar ze angst voor hebben. En zij willen die controle terugkrijgen over hun denkbeelden. Zij willen eigenlijk contact ook met die doelgroepen dolgraag terugkrijgen. En sociaal werkers brengen die mensen ook weer samen. Dus je ziet ook daar weer die brugfunctie ontstaan. Dat zij in gesprek gaan met die mensen, dat ze luisteren naar die noden. Zitten ze en hebben ze het echt over dezelfde onderdelen? Of zitten er wellicht hele andere problematieken en angsten onder? Nou, en dat proberen zij weg te halen door die brug te slaan naar elkaar. Of ze zelfs heel concreet daarmee te ondersteunen. Een laatste voorbeeld waar sociaal werkers mee te maken krijgen als we het hebben over polarisatie, over ongewenste polarisatie, is eigenlijk het weghalen van misplaatste denkbeelden, misinformatie en wat we tegenwoordig ook kennen als nepnieuws. Sociaal werkers komen, en ik zal het even herhalen, komen heel vaak in aanraking met doelgroepen die het lastig hebben. En deze doelgroepen die komen heel vaak in aanraking met nieuwskanalen, met nieuwsfeeds, waarin zij allerlei informatie tot zich krijgen die niet altijd even objectief is. Of die een heel misplaatst beeld kunnen geven van de ander. Nou, die tegenstellingen, die vorm van polarisatie, die herkennen die sociaal werkers. En eigenlijk proberen zij daar de nuance terug te geven.
Dus zij kijken soms ook daadwerkelijk mee, heel concreet. Oké, welke nieuwskanalen neem jij tot je? Wat krijg je dan binnen? Welk beeld ontstaat er dan van die andere persoon? Welke problemen zie je daarin terugkomen? En zij proberen die nuance terug te brengen door van... oh kijk, maar op andere kanalen zien we dit naar voren komen. We zien daardoor een heel completer beeld van de groep zoals jij die niet voor je hebt. En zo proberen zij eigenlijk die foutieve, die niet objectieve observaties en standpunten van die groepen weg te halen, tegen te gaan en eigenlijk de nuance te brengen. Dat brengt me dan eigenlijk ook tot de vraag, hoe werken jullie hiermee, Uwe? Pakken jullie polarisatie binnen het onderwijs op eenzelfde soort aan? Doen jullie dat op een andere manier? Hoe bespreken jullie dat? En leidt dat uiteindelijk tot minder zwart-wit denken? Belangrijk is denk ik om toch erbij stil te staan dat het onderwijs niet alle problemen kan oplossen. Dat het omgaan met controversiële onderwerpen ook een taak van de politiek is en het maatschappelijk debat. Wat we wel kunnen doen is natuurlijk leerkrachten te steunen bij het lesgeven over controversiële onderwerpen en ze vooral steunen bij die 2 aspecten die belangrijk zijn, namelijk waardecommunicatie en waardeverheldering. In navolging van een aantal andere Europese projecten is Fontys nu projectleider van een Erasmus Plus project Teaching Controversial Issues. Waar gaat het over bij Teaching Controversial Issues? Uit eerdere projecten is gebleken dat docenten het vaak moeilijk vinden om werkvormen die op papier uitgeschreven staan ook in de klas uit te voeren. Wat we dus doen is dat we met een aantal universiteiten en scholen in bijvoorbeeld Turkije, Slowakije, België, dat wij werkvormen selecteren, dat we die uitvoeren, dat we die onderzoeken, waar loop je tegenaan als je die werkvormen uitvoert, dat we die filmen en dat we hierbij een cursus ontwikkelen om leraren te steunen bij het lesgeven over dit soort controversiële onderwerpen. Een belangrijk hulpmiddel hierbij is de website www.atlasofeuropeanvalues.eu. Naast de kaarten die al genoemd zijn, vind je op de website een zogenaamde Classroom Tool. Dat betekent dat er waardedimensies zijn en dat leerlingen zelf vragen kunnen beantwoorden en zich kunnen positioneren binnen deze waardedimensies en dat ze hun eigen positie weer kunnen vergelijken met die van landen of verschillende groepen in die landen. Daarnaast worden er verklaringen aangeboden in tekstvorm en als infographic. Belangrijk hierbij is dat er telkens, zover het mogelijk is, 2 verklaringen aangeboden worden, zodat leerlingen leren denken vanuit meerdere perspectieven. Een voorbeeld hoe die leraar zou om kunnen gaan met een controversieel onderwerp en de tools die ik net beschreven heb, is bijvoorbeeld de vraag die in het begin ook werd opgeworpen of het oké is dat wij Oekraïners anders behandelen dan bijvoorbeeld Syriërs. Hij zou die vraag dan ook kunnen oproepen in de klas en leerlingen erover na kunnen laten denken en dan een stelling kunnen formuleren van 2 uitersten. Aan de ene kant, het is wel oké dat we een verschil maken en aan de andere kant, het is niet oké. Leerlingen zouden dan de redenen kunnen opschrijven en over nadenken waar ze zich op deze denkbeeldige lijn zouden plaatsen. Vervolgens kan de docent een echt touw nemen en het in de klas spannen en moeten leerlingen zich dan positioneren langs deze zogenaamde opinielijn die dan ook echt zichtbaar wordt. De leraar gaat die leerlingen dan bevragen wat argumenten zijn waarom zij op die plek staan waar zij dan staan en die argumenten worden dan ook opgeschreven. Hij kan de leerlingen ook vragen nadat alle argumenten geklonken hebben of ze misschien ook van positie zouden willen veranderen. In een tweede stap kan de docent dan de vragen in die Classroom Tool laten beantwoorden door leerlingen. En hij kan dan 2 dimensies kiezen. De eerste dimensie is hulpvaardigheid en de tweede dimensie is sociaal-ruimtelijke solidariteit. Het eerste is dus hoe betrokken voel je bij bepaalde groepen in de samenleving. Denk aan ouderen of denk aan zieke mensen. De tweede dimensie gaat erover hoe betrokken voel je bij mensen die verder weg wonen. Vervolgens kunnen de resultaten van de Classroom Tool getoond worden. Het eerste wat de docent kan doen is alle landsgegevens laten invliegen en te kijken of er een correlatie is tussen die 2 dimensies. Als een lijn, een denkbeeldige lijn omhoog of omlaag zichtbaar is, dan is er sprake van een correlatie. Hier is dat dus het geval. Mensen die meer geven om andere mensen voelen zich ook meer betrokken bij mensen verder weg.
Vervolgens zou je kunnen kijken naar bepaalde landen. Denk bijvoorbeeld aan Polen of Slowakije. Dat zijn landen die zich tot nu toe verzetten om vluchtelingen uit het Middellandse Zeegebied op te nemen. Maar aan de andere kant, Polen heeft meer dan 1 miljoen Oekraïners opgenomen en Slowakije meer dan 100.000 Oekraïners. Maar je zou ook kunnen kijken naar Duitsland en Oostenrijk, die in 2015 heel veel Syrische vluchtelingen hebben opgenomen. Wat je dan ziet is dat Polen en Slowakije aan de onderkant van deze dimensie zitten, terwijl Duitsland en Oostenrijk juist bovenin zitten. Vervolgens zou je kunnen kijken naar verschillen tussen bepaalde groepen, bijvoorbeeld jongeren en ouderen. En wat je dan zou zien is dat ouderen heel vaak zich meer betrokken voelen bij andere mensen en ook bij mensen die verder weg wonen. Een verklaring die sociologen van Tilburg University geven voor de mate van solidariteit is het zogenaamde Carin-model. Carin is een afkorting C-A-R-I-N. De C staat ervoor of gebeurtenissen waarom mensen in nood geraakt zijn buiten hun controle ligt. Dan vertonen we meer solidariteit. De A gaat over attitude. Dus vertonen die mensen dan ook een dankbare houding of doen ze iets terug. Dat is dan de R van reciprociteit. Een andere factor is in hoeverre zijn die mensen zoals wij, lijken ze eigenlijk op ons gezien hun waarden, hun opvattingen, hun gewoontes. Dat is de I van identiteit. En de laatste letter staat voor N. In hoeverre is er sprake van echte nood van de mensen. In een vervolgstap zou de docent nu deze verklaring kunnen koppelen aan de argumenten die de leerlingen gegeven hebben bij de opinielijn. Toen zij aangaven, is het nu eigenlijk oké als we mensen uit Oekraïne anders opvangen dan mensen uit bijvoorbeeld Syrië. Wat je dan zou kunnen doen is de resultaten van de klas te tonen en ook de resultaten van Nederland. Je zult dan zien dat de resultaten voor Nederland heel laag zijn en relatief dicht bij de resultaten voor Polen en Slowakije liggen. Belangrijk is om te vermelden dat de resultaten voor landen en voor de klas altijd gemiddelde zijn. Dat betekent dat er dus een grote spreiding schuil kan gaan. Dit was maar een enkel voorbeeld van hoe je met de tools van de Atlas of European Values.eu website kunt werken, de data kunt gebruiken, de kaarten, de classroom tool en vooral de werkvormen. Maar het is zeker niet voor alle onderwerpen van toepassing en het is ook niet de enige manier hoe je daarmee om kunt gaan. Belangrijk is om het gesprek te blijven bevorderen in de klas en leerlingen inzichten te geven waarom zij zelf bepaalde opvattingen hebben en andere mensen andere opvattingen hebben. Maar wat denk jij nu, Stef? Wat een ontzettend mooie voorbeelden om controversiële onderwerpen en dus ook polarisatie in de klaslokalen te behandelen en te bespreken. En zoals we ook eerder al hoorden, is het ontzettend belangrijk om ook die positieve vorm van polarisatie te blijven stimuleren. Die levendige democratie die we willen, daarbij hoort simpelweg dat we met elkaar in gesprek blijven gaan en dat we polariserende onderwerpen zeker niet van tafel gooien. Die positieve vorm van polarisatie die willen we namelijk ook. En dat mag het simpelweg ook schuren, dan mag het wel eens botsen, daar mag ook ruzie over ontstaan. Wat we niet willen is dat we afglijden naar die vorm van ongewenste polarisatie, waarin we zien dat mensen niet meer met elkaar in gesprek gaan, dat die ruzies escaleren tot conflicten en dat we eigenlijk elkaar niet meer kunnen benaderen. Die ongezonde vorm of ongewenste vorm van polarisatie, die moeten we aanpakken. Des te belangrijker is het aankaarten en stimuleren van de bewustwording van de onderlinge verschillen en het innemen van andere perspectieven om elkaar beter te begrijpen. Door simpelweg op de stoel van een ander te gaan zitten en die visie over te nemen, door die lens te gaan kijken eigenlijk, probeer je je in te leven in het levensbeeld van de ander. Daarmee krijg je een beter begrip, kom je hopelijk uiteindelijk nader tot elkaar. Het is ontzettend belangrijk om naar elkaar te luisteren, elkaar te begrijpen en niet direct hard stelling te nemen en polariserend te handelen. Immers, net als in de Nederlandse samenleving, is dat niet zwart-wit.